De onwerzigen waren bijpraat over de plan en konden vragen stellen om burgemeester Tjeerd van der Zwan. Ik vertelde Paul van der Valk hoe zijn plan. Ja, we investeren veel geld. Een project als Heerenveen, zoals ik het voor ogen heb, is een project van ongeveer 30 miljoen. Dat is niet niks. De binnenzwargen hoe de hichte van het hotel, dat 40 meter worden mat. En hoe de extra verkeersdrukte hebben we omwijnde Noord. Daarom loeken ze aan de bel. Hier woont dus, Trajelien heeft daar een prachtig mooi huis gekocht. Maar in de toekomst hier nog een keer een heel groot stuk groen naast. Behoorlijk geïnvesteerd. En dit is 190 meter. Ja, vanuit de tuin zag ik dan op dat grote hoteldeel. Ja, dat was nou even net de bedoeling om in de Oranje Water te gaan. De locatie, ik vind wel dat dat oors moet en dat als gemeente Heerenveen maar net zomaar de poort moet laten hingen naar een uitspraak van der Valk, we willen in dat daar zitten. Vaststanders binnen de rek. Van der Valk zet een mooi gebouw neer, vrij vooropgegeven. Er komen waterpartijen, groene invulling. Vergeleken met de alternatieve invulling vind ik dit beter. Geen grijze kantoorpanden, hier is Kwattenwald. Burgemeester van der Zwan die maakt hem vooral leelkoe meesken die denken dat het besluit al naam is. De gemeente is inhoudelijk nog helemaal niet gebonden aan dit project. Er is nog geen ruimtelijke procedure gestart. De gemeente heeft hier nog geen enkele beslissing in genomen. En dan werp ik het verre van mij als mensen zeggen het is al in kan en kruiken. Dat is absoluut niet het geval. De bal leidt nou bij de gemeente hier van het Heerenveen die er een besluit toe nemen moet.